Komende avond en nacht vallen er nog enkele buien, maar de droge periode krijgen de overhand. Bij een tot matig afnemende wind uit het zuiden koelt het af naar 6 graden. Morgen, eerste kerstdag, is het een stuk rustiger dan vandaag. Alleen in de vroege ochtend kan er nog een enkele bui vallen. In de middag zijn er flinke zonnige perioden. De matige wind waait uit het zuiden en het wordt 8 graden. In de nacht van eerste op tweede kerstdag vallen er nog enkele buien en ook tweede kerstdag in de ochtend nog een enkele bui. In de middag blijft het op de meeste plaatsen droog. De bewolking voert de boventoon. Op veel zon hoeven we tweede kerstdag niet te rekenen. Vrijdag opnieuw meer wind en zachter. De kans op regen is groot. Er komt een krachtige tot harde wind te staan uit het zuiden. Maximum temperatuur 9 graden. Zaterdag vrijwel droog, maar met 10 graden blijft het zacht voor de tijd van het jaar. Zondag vallen er enkele buien, maar de zon zal ook niet ontbreken. Winters zal het dit jaar niet meer worden.